Organisatie van de grootste deken van de wereld hier het Ipendij in het oude postsorteercentrum in Ljouwert. Er zijn maar liefst 5200 haakte tekens te zien. Het project is onderdeel van culturele haardstad 2018. Nou, we hebben hier bijvoorbeeld een Escher-deken. Dat is het project dat we samen doen in samenwerking met het Fries Museum. Het zijn dekens die zijn gemaakt door haakgroepen, geïnspireerd door Escher. Zo hebben we allerlei groepen. Mondriaan, waarbij we met de nieuwe Mondriaan-dekens een nieuwe boogie-woogie gaan maken. Trots op dekens, dat kunnen kerken zijn, scootjes van Grauw of Sinterklaas of wat dan ook. Verder nog vlaggen, sporten en vrachttekens, want de lapjes die komen overal bij. Joet kunnen mensen de tekens inleveren. Wij hebben onze eigen Mary Poppins die de deken in ontvangst neemt. Er liggen hier nog pallets, dat heb je ook wel gezien, die nog niet ingepakt zijn. Dat zijn de dekens die nog geregistreerd moeten worden. Kijk, je kan altijd aanhaken. Dus blokjes van 10 bij 10 centimeter of 20 bij 20 als je dat makkelijker vindt. En inleveren bij de 150 inleverpunten in heel Nederland. Als je zegt van nou, ik heb wel tijd, want je kan tot april blokjes inleveren en tot en met mei dekens. Ik ga met een groep bij elkaar zitten en dat kunnen je buren zijn, je vriendinnen, je collega's, je sportmaatjes, noem maar op. Maak dan een deken van 1,40 bij 2 meter. Dan is het blokje natuurlijk niet belangrijk, dat mag je zelf weten. En kies een thema waar je jezelf en je groep mee verbindt. Het doel is om mensen te verbinden en om ze 10.000 tekens te haken. In kilometers zitten we denk ik op een 12 kilometer als je ze aan elkaar legt. We zitten op in vierkante meters 16.000 vierkante meters. En we moeten ongeveer naar 28. De groei zit erin, dus dat gaan we zeker halen. Als iedereen nou gewoon even een blokje haakt van 20 bij 20 en inlevert. Nou, hoe mooi is dat? Dat we met zoiets kleins zoiets groots kunnen bereiken.